Nije weekend is het Safir. Dan kiezen wij de nieuwe Tweede Kamer. En voor deze verkiezingen hebben wij dijvregen wat sto wichtig vindt. En daar kwamen deze 4 onderwerpen uit. Waarvan wij voor dat uitziekje hoe het er vast zit in Friesland. Maar het asiel en migratie. Wij moeten net alles opjan voor asielzoekers. Wij moeten ons eigen Nederland ook houden. Het heeft mij heel erg geholpen om kinderprogramma's en jeugdjournaaltjes te zien. Omdat ik weet uit ervaring dat als je immigreren gaat, dan moet je ook de taal leren, de gewoonten. Je moet integreren. En hoe zou je het dan graag zien willen? Nou, die gelukzoekers mag je net komen, van mij net. Maar mensen dat echt uit een oorlogsgebied komen, die moeten een kans hebben. Liek als Margriet hebben meer Friezen noord oer asiel en migratie in Friesland. Ze schreeuwt Hiske van Jochentjen. Partijen polariseren op het thema asiel en migratie. Het gaat om normen en waarden. En schreeuwt Jesse van Zone 20. Ik heb zelf dicht bij een AZC gewoond en daar had ik altijd veel overlast van. Ja, er zit een meid in de weg, laat ik zo stellen. Dan moet er beter begeleid worden. Maar ze luisteren iedereen met plak hè. En dat snap ik ook wel, maar er komen hier wel een heel soort jonge malen alleen in. En dat vind ik wel eens wat beswerelijk. Het land is te vol. Het is misschien jammer dat ik het zeg, maar we hebben te veel. We halen alles maar binnen, maar eigen mensen komen niet eens naar huis toe. Ja, ik ben ook voorstander van gewoon dat we mensen moeten helpen. Als wij ergens in de oorlog belanden, vind ik ook dat wij geholpen moeten worden. Dus ik ben voorstander van goed asielbeleid en mensen gaan opvangen. Maar hoe zit het er eens voor mij asiel en migratie in Friesland? In 2024 hebben 32.000 mensen voor het eerst asiel onvregen in Nederland. Dat wie 16% minder dan in 2023. Dat is maar een fractie van het totaal aantal mensen dat in 2024 naar Nederland kwam. Het grootste deel van de immigranten komt hier vanwege werk, studie of het binnen remigranten. In 2024 wienen dat zijn 314.000. Tegelijk gingen er 204.000 mensen voort uit Nederland. In Friesland zelfs kwamen er in 2024 116 mensen bij vanuit het buitenland. Daarvan had 12,8% een immigratie-achtergrond. Dat is leger als landelijk, want landelijk had 28% van de mensen een immigratie-achtergrond. Friesland vangt in vergelijking met andere provincies een soort asielzoekers op. Dus provincie vangt al langer meer op als wat nevens de spreidingswet verplicht is. Maar net in alle gemeenten is de opvang al op waarde. Dat betekent dus dat andere gemeenten haar extra inzetten moeten. Maar die asieldiscussies binnen dreig. Het college van Wat Eerst Friesland is er alles opvallen. En ook op het Jereveen komen ze er net makkelijk uit. Soms omdat gemeentebestuurders zeggen, bij ons is er geen draagvlak. En wij willen dat ook niet niet gaan doen. De meeste gemeenten zeggen, wij willen wel, maar dan willen we het zorgvuldig doen. En dat duurt wat langer. Onderzoek liet zien dat criminaliteit bij AZC's net per vast hoger is als op orenplakken in Nederland. Al binnen de uitzonderingen. De binnenommers wollocages die geregeld in het nijs komen vanwege criminaliteit. Het gaat in dat geval om incidenten of problemen op specifieke locaties. Die als het onmeldcentrum in Ter Apel. Of plakken dat een soort jonge malje bij een war zitten. Vaak winnen dat asielzoekers die uit een veilig land komen. En dus waarom matten en tussen wel een skip te lonen kan binnen. Soms heb je gewoon, en dat zie je nu ook echt landelijk, te maken met groepen jongeren die toch wat moeilijk te sturen zijn. En waar we echt bovenop moeten zitten. En dat willen we natuurlijk heel graag, maar dat is lastig. Moet je dan net kiezen voor minder grote groepen AMV'ers? Ja, misschien is dat een oplossing. Maar wat vinden de partijen nou? Dat is hier. Zij wil de BBB internationale asielverdragen aanpassen. Deze zijn ernstig verouderd en belemmeren Nederland in de uitvoering van een strenger asielbeleid. GroenLinks-PVDA wil het proces benammen efficiënter maken. Snelle en zorgvuldige procedures aan de buitengrens, effectieve terugkeer van wie uit een veilig land afkomstig is en evenredige verdeling over de lidstaten. Dus, nou wist wat meer over hoe het er vast zit met asiel en migratie in Friesland. Succes in het stemhokje dadelijks. Doeg!